De nieuwe kringloopwinkel, een van de grootste van het land met 8000 kanten meter, is 2 man Noord. Het is nou een recycleboulevard met productieafdelings. We zijn hier bij de circulaire werkplaatsen van de Recycleboulevard. Achter mij is een hele grote timmerfabriek. En wat je hier ziet, binnen onder andere de creatieve werkplakken. Hier wordt eigenlijk alles restyled wat we normaal futgooien doen. Dan hebben we daarachter nog een hele grote witgoedafdeling waar alles wordt controleerd met een stekker. En aan die kant hebben we onze fietsenwerkplakken en daar hebben we eigenlijk alle fietsen gerepareerd. Naast de productiebedrijven is er ook een opleidingscentrum. Maar de klanten komen vanzelfs van het gwot. Het is volle rommer, hè? Ja, het is prachtig. Het is volle rommer. Het is prachtig mooi. Ja. Het is een aardigheid om hier te rennen. Volle Om rommer. te zien wat er is. Ja. Ja, dat vind ik mooi. Ja. Maar je bent nog net slagen? Nee, Ik ben er net slagenman gehoord. dat ken altijd nog. Ja. Ik kom hier vaak. Ik kom eens weer. Wat aan de ingang staat, een boulevard. Het is veel groter, dus het is echt even rondkijken nog waar alles staat. Heb je al wat kunnen vinden? Ja. Ik was op zoek naar een lijst voor een geboortekleed die ik gemaakt heb. Dit is waarschijnlijk de perfecte maat, dus ik ga het nog even checken. Okay. En dan kan zijn geboortekleed er eindelijk in. Een goede prijs? €7,50, dus ik moet even zien. Wat ze nieuw kosten, weet ik zo niet. Op internet schreeuwen ontevreden klanten dat ze de prijzen te hoog vinden. De kritiek die we op Facebook kregen en op een website is terecht geweest. Daar ben we zich van bewust. En die punten die zij onjong hebben, die hebben we natuurlijk gecorrigeerd. En we hebben verder kritisch naar uw assortiment, jongen, als er nog meer van dat soort rarigheden tussen zitten. Als er één ding is wat we absoluut net willen, is het duurder worden. Juist het genoerstelde. We willen graag goedkoper worden, juist omdat we de omloopsnelheid zo hoog mogelijk hebben willen. Omdat we zo min mogelijk futgooien willen. Omrin wil de komende tijd op zoek naar nieuwe vrijwilligers om de drukke Recycleboulevard goed draaien te laten.